Hallo, leuk dat je kijkt naar deze Tech Talk. Ik ben Bernard en in deze video bekijken we de verschillen tussen de 5 Butyline Oil kettingsmeermiddelen. Men vraagt vaak waarom Butyline zoveel verschillende kettingsmeermiddelen heeft en wat de verschillen zijn. Butyline heeft 4 kettingsprays en 1 kettingwax in haar assortiment. De reden hiervoor is als volgt. Er zijn veel verschillende gebruiksomstandigheden die een specifiek smeermiddel vereisen, zoals road- en offroad motorfietsen, verschillende weersomstandigheden, speciaal racegebruik en natuurlijk speelt de voorkeur van de rijder ook een grote rol. Butyline heeft voor iedere gebruiksomstandigheid en voorkeur het juiste kettingsmeermiddel. We nemen de verschillende producten even door. Butyline Chainwax. Butyline Chainwax is een traditioneel kettingsmeermiddel met een grafiet toevoeging en is geschikt voor open, niet-O-X-ring kettingen. Het gebruik van de chainwax verschilt sterk met dat van de chain sprays. Butyline Tech Chain is een ceramic wax en het is een modern, hoogwaardig kettingsmeermiddel. Het product bestaat uit een unieke waxformulatie gecombineerd met uitgekiende additieven, waaronder PTFE. TechChain biedt onder alle bedrijfsomstandigheden optimale bescherming aan de ketting. Het is geschikt voor zowel sportief en professioneel gebruik op zowel O-ring, X-ring als Z-ring kettingen, maar ook MX-kettingen. Dit product is een witte keramische wax. Het trekt moeilijk zand en vuil aan. De TechChain behoudt lang zijn smeervermogen en is goed zichtbaar tijdens het aanbrengen. Dit is onze populairste kettingspray voor roadrijders. Butyline O-X-ring chainspray is een speciaal kettingsmeermiddel. Door de bijzondere samenstelling is het product heel goed bestand tegen hoge temperaturen. En vanwege de goede penetrerende en vochtberende eigenschappen is deze kettingspray ook bijzonder geschikt voor het smeren van alle draaiende en moeilijk bereikbare smeerpunten op de motorfiets. Zoals de naam al aanduidt is O-X-ring chainspray ontwikkeld voor gewone en O-X-ring, maar ook Z-ring kettingen. Dit product is een transparante kettingspray. Het droogt dik op, is kleverig en heeft een lang smeervermogen, ook in de regen. Het is dé ideale spray voor woon-werkverkeer. De spray heeft een lange levensduur. Butyline DX11 Chainspray is een synthetisch kettingsmeermiddel. De unieke waterafstotende samenstelling dringt diep door in de kettingschakels en legt een beschermende laag aan. DX11 is superhechtend en slingert niet af. Het zorgt voor perfecte bescherming tegen corrosie en slijtage, reduceert wrijving en is schoon in gebruik. DX11 kettingspray is geschikt voor een hoog prestatieniveau in open, O, X of Z-ring kettingen van road- en offroad motoren. Dit is wederom een transparante kettingspray. Het product is dun, kleverig en heeft een lang smeervermogen onder alle weersomstandigheden. Verder wordt de DX11 met name gebruikt door offroadrijders. Een leuk weetje, de DX11 dankt zijn naam aan de oprichter van Butyline, Jan Put. Die sleutelde vroeger zelf heel vaak aan zijn motor. DX11 is dan ook een woordspeling op de zin deed ik zelf. Butyline Drytech Racing Chain Loop. Butyline Drytech Racing Chain Loop is een speciaal PTFE kettingsmeermiddel. Het droge en goed hechtende product dringt door tot diep in de ketting. Het laat een heldere en niet kleverige beschermlaag achter, waardoor vuil en zout niet aan de ketting vasthechten. Het is bij uitstek geschikt voor circuit- en Dakar gebruik. Dit product moet wel zeer regelmatig gebruikt worden voor een optimale slijtagebescherming. Drytech is geschikt voor standaard, maar ook O, X of Z-ring kettingen en het is bovendien erg schoon in gebruik. Dit waren de verschillende ketting- en tandwielsmeermiddelen. Heb je nog vragen?
Laat dan een reactie achter en vergeet niet deze Tech Talk te liken en je te abonneren op dit kanaal. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Tech Talk.